Nou, welkom op de Bruinvis. Nou, dit schip is van zichzelf. Toen ik 21 was, toen kocht ik een oude schuit. En toen was ik zo trots als een malle aap. En ik heb met de pleuris eraan gewerkt. En naar lieverlee kom je erachter dat jij geen schip gekocht hebt, maar dat schip heeft jou aangeschaft. Want je bent volledig dienstig aan het schip geweest, al die tijd en nog steeds. En zo beschouw ik het ook. En daarom is het schip ook zo zoals het is. Als je zo kijkt naar het schip dat hij van zichzelf is, dan respecteer je hem zoals hij is. En zoals hij gebouwd is en waarvoor hij gebouwd is. Dus de consequentie van een restauratie wat ik heb gedaan is dat je je eigen geld ermee verdient. Maar ook af en toe nog eens gebruikt waarvoor die gebouwd is, zeilende vrachtvaart. Nou, dit is het achteronder van het schip. Dat werd wel frondel genoemd door de oude schipper. En ik heb hier zo'n 30 jaar gewoond. Maar ja, het woningje is niet meer dan zo in de lengte en 2 keer dat in de breedte. Dus het is eigenlijk heel erg klein. En nou ja, de kooi. Er zaten oorspronkelijk wel 2 deuren voor, maar zo trof ik het niet aan. Die deuren die heb ik later teruggevonden als beddenplank in de kinderkooi. Eigenlijk moet dat nog wel terug, maar ja, het is wel een beetje ruim zo. Ik heb hier mijn fornuis. Daar bakten ze vroeger brood in het fornuis. En dat is de oven. Zie je? En kijk, zo'n fornuisje is natuurlijk wel klein om al je pannen op kwijt te kunnen. En warm water had je natuurlijk altijd nodig. Dus het keteltje stond altijd in deze hoek. Maar dat was wel wat volumineus en dat losten ze zo op. Hebben ze gewoon een stuk van afgehaald en dat scheelde weer een hoop. Toen ik in 72 het schip kocht, stond de motor er natuurlijk in. En daar heb ik wel een reis meegemaakt. En natuurlijk is de motor toen stuk gegaan. Toen hebben we 3 dagen en 2 nachten continu doorgewerkt om hem weer aan de praat te krijgen. Toen die motor liep, stonden we naast onze schoenen zo. Nou, deze motor, dat is natuurlijk de hartslag van de Nederlandse economie geweest indertijd. En er zijn mensen die muzikaal zijn en die horen daar een hele mooie beat in. En je wordt ook wel door de motor soms uitgenodigd om een liedje mee te zingen en zo. En er zijn allerlei mensen die raken geïnspireerd door het geluid van de motor. Ik heb ook wel eens een keer een celliste gehad die een prachtig stuk heeft gespeeld om dus de motor heen. Ik kan hem aansteken, maar als het te warm wordt dan zet ik hem weer uit. Dus moet maar even kijken. 15 liter per klap. Voor 30 pk. Halen ze tegenwoordig 1200 pk uit. Kijk, daar komt hij al. Je kan hem ook laten blaffen als een hond.
met de strontrace ben ik ook in Workum. En dan maken we zondagavond onder leiding van Nanne Kalma muziek om de Kromhout heen.